belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het waren weer emotionele beelden op de luchthaven van Curaçao afgelopen zaterdag, waarbij familie en vrienden afscheid namen van scholieren die gaan studeren in Nederland. Deze groep werd begeleid door Virtual Youth Support, een organisatie die in totaal 60 jongeren begeleidt die naar Nederland gaan om te studeren. Afgelopen jaar behaalde bijna 70% van de jongeren het eerste jaar en ging daarmee over. Virtual Youth Support geeft een intensieve begeleiding aan de jongeren, zodat ze goed terechtkomen in Nederland. De Delta-variant van het coronavirus is nu ook op Curaçao aangetroffen. Daar ging de epidemiologische dienst al vanuit, maar het blijkt nu ook uit testen die naar Nederland zijn gestuurd. Op Curaçao zijn zondag 76 nieuwe positieve gevallen bijgekomen. In totaal zijn er nu 405 actieve besmettingen. 2 mensen liggen met COVID in het ziekenhuis, beide liggen niet op de intensive care. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Sint Maarten heeft Curaçao op de lijst van landen met een hoog coronarisico geplaatst. Dat werd dit weekend bekend. Dat is een gevolg van de flinke stijging van het aantal coronagevallen dat Curaçao heeft gezien in de afgelopen periode. Dit betekent dat er strengere maatregelen zijn voor mensen die vanaf Curaçao naar Sint Maarten toe willen vliegen. Andere landen die op dit lijst zijn geplaatst zijn de British Virgin Islands, Marokko en Australië. Dit weekend kwamen er op sociale media verschillende berichten over besmettingen in de gevangenis. Maar volgens woordvoerder van de SDKK, Jabet Pinedo, is dat helemaal niet waar. Er zijn geen besmettingen geregistreerd in de gevangenis. En ook wat betreft de politiecellen, die vallen onder de verantwoordelijkheid van de politie, is er volgens woordvoerder Imro Zwerver niemand besmet. De Extra schrijft vandaag over de ledenvergadering van de ACU. Tijdens de vergadering van de Algemene Spaar- en Kredietcoöperatie kregen de aanwezige leden positief nieuws te horen. Want ondanks de problemen die er kwamen door de COVID-situatie is 2020 toch positief afgesloten voor de ACU. En dat was goed nieuws voor de leden. De politie op Curaçao heeft de verkeerscontroles geïntensiveerd en dat betekent dat er een grotere kans is dat mensen worden gecontroleerd als ze op straat rijden. Gisteren vond er een grote controle plaats bij Schottengatweg West en in Otrabanda. Volgens de politie neemt het aantal mensen dat rondrijdt zonder de correcte papieren toe en daarom zal de controles ook alleen maar toenemen, aldus de politie. De Curaçaose atleet Matthew Sophia heeft afgelopen weekend meegedaan met de atletiekkampioenschappen in Estland.
Deze Europese kampioenschappen onder de 20 verliepen heel goed voor Sofia. Hij behaalde 2 keer een zilveren medaille. In totaal behaalde de hele Nederlandse ploeg 1 gouden medaille en 7 zilveren medailles. Sofia kijkt terug op een zeer succesvol toernooi. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.